Sergio Pat is volgens FC Groningen misschien wel de meest maatschappelijk betrokken speler die de club ooit heeft gehad. Gezond scoren, geen voetbaltoernooien, de buurtbattle. Pat is er altijd. Maar Kids United, opgericht om kinderen met een beperking toch de kans te geven om te voetballen, heeft een speciaal plekje in zijn hart. Ja, Kids United kwam op mijn pad en daar hebben we elk jaar al een G-toernooi. Nou, dus zo kwam ik al in aanmerking met die kinderen en toen leek het me al hartstikke leuk om, om daarmee samen te werken. En toen Michael Kieftenbelt vertrok, toen heb ik wel al een seintje gegeven van dit lijkt me wat van mij. En gelukkig zijn ze ook blij met mij. Kids United geeft kinderen die bij een gewone voetbalvereniging buiten de boot vallen een eigen plekje. Ja, je kan je inschrijven en als je een beperking hebt. En vervolgens kan jij op woensdag komen trainen. En op zaterdag heb je een toernooitje of een wedstrijdje. Speel je gewoon een competitie, net als elk ander kindje. Nou, en zo hoort het ook te zijn, vind ik. En Sergio Pat speelt een belangrijke rol binnen die hele speciale club. Inderdaad, ik ben ambassadeur. Ik geef trainingen, ik doe trainingen mee. Ik probeer de kinderen gewoon kort samengevat een hele leuke dag te bezorgen. En een leuke tijd, zolang ik er ben. En hopelijk gaat het nog vele jaren door met wie dan ook. Het liefst zou Sergio Pat eigenlijk nog veel meer willen doen om de wereld te helpen. Maar ook voor deze bevlogen maatschappelijk ambassadeur heeft een dag maar 24 uur. En als ik iets doe, dan wil ik het goed doen. En ik heb mijn handen vol aan Kids United en dat blijft voorlopig zo. Dus ik wil niet van vijf verschillende goede doelen ambassadeur zijn en dan alles half doen. Als ik iets wil doen, dan wil ik het goed doen. En ik denk dat ik op de goede weg ben. Kies jij Sergio Pat als maatschappelijk speler Eredivisie? Ga naar eredivisie.nl, stem op je favoriete speler en maak kans op mooie prijzen.